Vanmiddag zet Europa een stap verder op het pad van politieke en monetaire eenwording. In Maastricht worden de verdragen daartoe ondertekend door de 12. Maar na de euforie van de top in Maastricht in december is er nu de kater, omdat die eenheid nog lang niet zover is als het aanvankelijk scheen. Men wil een akkoord, er liggen een aantal grote pijnpunten. Want op de dag dat de deuren van het gouvernement zich eigenlijk openden voor al die belangrijke gasten, werd ik om 2 uur 's middags, of een paar minuten na 2 uur 's middags, werd ik geboren. Op de avond van de 7 februari, toen het verdrag van Maastricht werd gesloten, toen maakte ik me op voor het feestje Sander en Daags. Want ik werd op 8 februari 21, de weg naar volwassenheid. Dus ik kan me dat nog heel goed herinneren, die dagen. Een Maastrichtfeest en een echt feest. Ja, precies. Laurence en Marlou dus, 2 dames die astrologisch verbonden zijn met dat verdrag van Maastricht. En 2 dames ook die politiek ademen. Marlou natuurlijk als fractievoorzitter van D66 in het gouvernement. En Laurence als delegatieleider van de PVV in het Europees Parlement. En juist die 2 dames kunnen als geen ander duiden wat het verdrag van Maastricht 30 jaar later betekent voor de tijd van nu. Er was een idee dat je door landen te verplichten, economisch en monetair, ook nauwer met elkaar samen te werken. Door dat te doen zou dat proces van politiek naar elkaar toe groeien ook kunnen worden bevorderd. Ja, hier stond die tafel waar het verdrag op lag. Hier zaten die regeringsleiders, hier had je allemaal tafels. En hier ongeveer, denk ik, want hier hingen toen gordijnen, stond de tafel met de voorzitter. En dat was niet Wim Kok, dat was niet Ruud Lubbers, dat was Cavaco Silva, Portugees. Want omdat ze er zo lang over hadden gedaan om deze Europese top te organiseren, viel de ondertekening na deze top, want ik ben geboren op 9 december 1991, in het volgende jaar. Toen was het voorzitterschap van Nederland voorbij. Het was het voorzitterschap eigenlijk van de Portugezen. Dus dat misschien net zo makkelijk het verdrag van Lissabon of wat dan ook. Dat is een goed verhaal, daar zou je iets mee moeten doen. We zijn in een regenachtig Lissabon en dat heeft alles te maken met het feit dat het akkoord van Maastricht zo laat tot stand kwam. Mislukte in september en uiteindelijk werd het 10 december voordat er handtekeningen stonden. And I think it is fair to say that the Dutch presidency proposal has not met with enthusiasm amongst the great majority of colleagues. En daardoor kon er geen verdrag meer getekend worden. Lukte niet meer in 1991. En moest er gepraat worden met de man die hier woont. De minister-president van Portugal, de volgende president van de Europese Unie, volgende voorzitter, Aníbal Cavaco Silva. Portanto, está aqui a minha assinatura, como está aqui a assinatura do Mitterrand, do Lubbers, você vê lá, o Lubbers aparece logo aqui a seguir, o Martas, o Schluter, o Kohl, o Mitsotakis. O filho dele é agora o primeiro-ministro da Grécia. Esta é onde foi feita a assinatura. Eu discursei aqui, neste sítio, portanto estava aqui a presidir. Não é uma etapa final. É antes o começo de um novo ciclo. Presto sincera homenagem a todos quantos tornaram possível este momento. Foi um momento histórico para Maastricht, com certeza. Tratado que é um marco na história europeia e na história mundial. Nunca mais, nem no passado eu me lembro, em nenhuma parte do mundo se pôs de pé um projeto de políticas comuns e de partilha de soberania com a densidade daquela que foi alcançada na cidade de Maastricht.
En wij zijn eigenlijk, hadden wij altijd thuis als gezin discussies aan tafel over de politiek. En toen ik jong was, in de jaren 70, toen hadden we Den Uyl als premier. En dat was een socialist. Nou, dat was in ons gezin een vies woord. En daar waren altijd discussies over wat wel en niet goed was. En als kind zijnde heeft me dat toch wel getriggerd of geïnteresseerd om politiek interessant te vinden. Niet met het idee dat ik zelf ooit de politiek zou ingaan, want dat lag helemaal niet in de lijn der verwachting. Het verdrag van Maastricht heeft ervoor gezorgd dat we onze soevereiniteit hebben overgeheveld naar Brussel. En dat is geen goede zaak. Laurens Stassen werd in 2011 met de PVV de grote winnaar van de provinciale verkiezingen. PVV-leider Geert Wilders kwam ervoor naar Echt. Cor Bosman, toen ook nog PVV-lid, nam de introductie op zich. Dames en heren, het moment waar we allemaal op hebben gewacht. Geef onze lijsttrekker, het echte Limburgse meetje, onze lijsttrekker, het gezicht van PVV Limburg, een daverend applaus, Laurens Stassen. De eerste uitslagen laten zien dat we in één klap ruim 1/5 van de stemmen in Limburg binnenhalen. En dat allemaal, zeker in Limburg, dankzij, en geef haar nog een keer een groot applaus, de held, de heldin van Limburg, Laurens Stassen. Na die overwinning volgden roerige coalitiejaren in Limburg. Stassen gaf haar zetel in Maastricht op in 2012 en ze koos voor Brussel, waar ze delegatieleider werd in het Europees Parlement voor de PVV. Voorzitter, vorige maand leek het de heer Van Rompuy een goed idee om de toetredingsgesprekken met Turkije te versnellen. Lyrisch dat hij was over de zogenaamde vooruitgang in Turkije. Na de anti-Marokkanen-uitspraak van Wilders vertrok Stassen bij de Partij voor de Vrijheid. Ze dook nog even op een verkiezingslijst in Zuidoost-Engeland, maar daarna was het toch vooral stil rond Laurens Stassen. Dank u wel. Nou, met mij gaat het heel erg goed, gelukkig. Ik heb alleen de laatste jaren, vooral in mijn familie en gezin, heel veel te maken gehad met ziekte. En daar heb ik me eigenlijk op gefocust. Ik heb mijn vader met name verzorgd en daar is heel veel tijd in gaan zitten. Maar ik ben heel blij dat ik dat voor mijn vader heb kunnen doen. Ik ben aan de andere kant natuurlijk, het bloed kruipt wel waar het niet gaan kan. Dus ik ben de politiek wel van de zijlijn altijd blijven volgen. Maar ik heb me vooral gefocust op mijn gezin en mijn familie. Premier Lubbers, minister Van den Broek en minister Kok wachten vanochtend vroeg op hun gasten. 1 voor 1 arriveerden 1 staatshoofd en 11 regeringsleiders in het provinciehuis. Onder hen kanselier Kohl en natuurlijk ook de Britse premier Major, die voor grote politieke problemen zorgt door zijn verzet tegen de invoering van 1 Europese munt en tegen allerlei onderdelen van de politieke eenwording van Europa. Hier arriveert de Franse president Mitterrand. Sorry, ik ben niet de beste actrice. Zal ik nog een keer doen? Malou Jenneskus, net zo oud als het akkoord van Maastricht, maakt furoren als fractieleider van D66. Bij het grote publiek kwam ze voor het eerst echt in beeld bij het aftreden van het Limburgs College en de gouverneur. Dat het tijd is voor nieuw leiderschap. En ik snak daarnaar, voorzitter, want het is niet alleen nodig, moet ook niet meer te lang duren. De wortels van Jenneskus liggen in Noord-Limburg, waar ze de politieke genen erfde van haar vader en haar opa. En ik kan me nog herinneren dat ik in mijn medespeech, dat ik toen ook ben begonnen met dat verdrag van Maastricht. Voorzitter, op 9 december 1991 om 8:30 uur openden de deuren van dit gouvernement zich voor de eerste onderhandelingen over het verdrag van Maastricht. Op 9 december 1991 om 13:30 uur openden de deuren van de wereld zich voor het derde kind van mijn ouders en hun eerste dochter. Ze noemden haar Malou. Het geeft Malou een breder Europees perspectief. Hier in Maastricht zit je misschien heel dicht bij de Belgische grens. Maar elke Venlonaar die ziet daar elke
koopzondag of wat dan ook heel veel Duitsers... Sorry, maar ik weet even niet meer waar ik naar moet kijken. De Pruisje. De Pruisje, ja, even netjes doen. Wij wonen hier in Venlo, 60 kilometer van Düsseldorf, 40 kilometer van Duisburg, 80 kilometer van Essen. In die cirkel waar ik nu over spreek wonen plus minus 8 tot 10 miljoen mensen. 10 miljoen mensen onder handbereik zonder grensbelemmeringen is natuurlijk een enorme vergroting van de markt. Nou, ik werd geboren op de dag dat hier het overleg startte. Een paar minuten over 2, letterlijk werd ik geboren. En voor mij is opgroeien zonder grenzen, maar ook met de euro, dat is heel vanzelfsprekend natuurlijk gekomen in mijn jeugd. Maar dat is het niet. En dat zie je misschien nog wel het meest tastbaar als je het hebt over de tijd van corona en de lockdowns. Toen er letterlijk blokken beton op de grens stonden met België. Ja, dat kan je je niet meer voorstellen. Dat is zo ver van voor mijn tijd. Ik bedoel, toen ik jong was en we gingen op vakantie naar Tsjechië, toen moesten we heel vaak stilstaan bij de grensovergang, bij Polen en bij Tsjechië. Maar ik denk dat dat totdat ik een jaar of 10 was. En daarna was dat weg. Al dat soort dingen zijn ontwikkeld tijdens mijn jeugd, zijn voor mij heel gewoon, heel vanzelfsprekend. Maar als je nu kijkt wat de vrachtwagenchauffeurs allemaal moeten doen om Engeland in te mogen rijden, dan besef je dat dat echt wel niet zo vanzelfsprekend is als het lijkt. Die waarheid dat niets vanzelfsprekend is, leerde ook de Portugese oud-premier Cavaco Silva. Zijn bezoek aan Ronald Reagan in 1988 tekent het gewicht van de Koude Oorlog in dat tweede deel van de 20e eeuw. It has been a pleasure and an honor for me to meet today with Prime Minister Cavaco Silva on his first official visit to Washington. Portugal is a founding member of the North Atlantic Treaty Organization, a valuable friend and an ally. En die erfenis van de geschiedenis van de 20e eeuw speelde een grote rol in de route richting het verdrag van Maastricht. Sabe, a partir da queda do Muro de Berlim, a pressão sobre os chefes do governo para apoiarem o fortalecimento da integração europeia foi muito grande. Foi muito grande. Portugal tinha em atenção que iria exercer a próxima presidência, aquela que seguia à presidência da Holanda. E, portanto, nós participámos ativamente em todo o processo negocial, não só na defesa dos interesses nacionais, mas também tendo em atenção que iríamos ser a próxima presidência do Conselho Europeu. E o que Portugal não queria era que o assunto não ficasse resolvido totalmente em Maastricht. Não queria receber um impasse, não queria receber algo que dava uma imagem de insucesso da União Europeia, que isso punha em causa tudo aquilo que nós tínhamos pensado para a nossa própria presidência. Tinha-se pensado que queríamos fazer um acordo com os países da EFTA para criar o espaço económico europeu, que queríamos fazer a reforma da PAC, queríamos tratar da assistência aos países que resultaram do desmoronamento da União Soviética, a reforma da PAC também, uma reunião com o Mercosul. Ora, portanto, Portugal estava sempre a favor dos consensos, mas sem deixar de defender os seus próprios interesses. Portugal era a favor da União Económica e Monetária. Porquê? E eu, que economista, percebia isso muito bem. Eu tinha escrito livros sobre a possível União Monetária, porque a União Monetária era uma consequência lógica da criação do mercado interno sem barreiras. Porque o mercado de todos estes países sem barreiras só pode funcionar bem se os países forem impedidos de desvalorizar as suas moedas. Por outro lado, nós éramos a favor da união política porque, face ao desmoronamento dos regimes do leste, Portugal queria ficar no núcleo duro da União Europeia, que era essa zona euro. Portanto, nós estivemos ali como que sempre muito atentos a tudo o que ocorria, tendo presente os nossos interesses, repito, mas tendo presente que queríamos depois fazer boa figura naquela que era a primeira presidência portuguesa da União Europeia.
Alle 12 eurolanden maakten de afgelopen nacht een spektakel van de introductie. In Maastricht zette minister Zalm een speciale euroboom in bloei. Dames en heren, het moment! En meteen daarna ontstond er een ware run op de geldautomaten. Met minister Zalm als een van de eerste die pinde. Er staan al euro's. Ja, we rempel hoor. Kijk, dit zijn ze. 75 bij elkaar. Nu weten wij allemaal dat de euro eigenlijk een prestigeobject was van de Franse president Mitterrand en de Duitse bondskanselier Kohl. Die wilden iets voor het nageslacht nalaten, maar wij als burgers van Europa zitten nu met een euro die heel veel geld kost. En ik denk, dat is niet zo heel erg best. Maar in Italië of Portugal denken ze er anders over. En veel Nederlanders die zeggen ook van ja, het heeft wel veel gebracht, omdat Nederland als geen ander profiteert van die internationale handel. Nou kijk, waar we van af moeten is het feit, we hebben geen instituut als de EU nodig om handel te drijven. Dat kun je ook via bilaterale verdragen. Dus die reden gaat in mijn optiek niet op. Je kunt landen onderling kunnen verdragen sluiten en soms gaat dat ook veel sneller. Zwitserland had op een gegeven moment veel sneller een handelsakkoord met China gesloten, terwijl de Europese Unie daar meer dan 20 jaar over heeft gedaan. Dus in dat opzicht gaat dat verhaaltje niet op. Als je weet dat nu bijvoorbeeld, we hebben verschillende crisissen gehad, maar nu de laatste crisis, de coronacrisis, is al voor 1.850 miljard geld bijgedrukt door de ECB. Ja, dat moet ook een keer betaald worden en dat gaat heel veel geld kosten. En dat gaan we dus nu ook merken, ook met de ambitie die Brussel heeft op gebied van klimaat. Ja, dat gaan niet onze regeringsleiders betalen, dat gaan wij met 500 miljoen burgers van Europa betalen. En die rekening wordt bij de burger gelegd. Ik denk dat dat een hele slechte ontwikkeling is. De strijd is gestreden. Het is voorbij in Maastricht. Alles wat geschreven moest worden is geschreven. En alles wat gezegd moest worden is gezegd. Dagenlang was dit het communicatieknooppunt van Europa. En nu biedt het perscentrum de aanblik van een slagveld. Nou, en hier zie je natuurlijk de beelden van de toekomst, van een nieuwe generatie en ook wel van de plek die Maastricht heeft in de geschiedenis. Maar waarvan ik heel erg hoop dat ze behalve dat iconische moment toen ook een positie pakt in die toekomst van Europa. Dat Maastricht de plek blijft waar we het blijven hebben over Europa, over onze waarden, over de losse eindjes die toen zijn blijven liggen van die politieke unie. Want als je nu kijkt naar alle besluiten die genomen worden rondom corona, maar bijvoorbeeld ook bij het grootste punt wat mij betreft van deze tijd rondom klimaat. Waar komen kerncentrales? Hoe gaan we om met biodiversiteit? Hoe maken we onze natuur sterker? Dan hoop ik dat Maastricht de plek blijft waar die discussie wordt gevoerd en waarin we ons altijd verbonden blijven voelen aan dat stukje geschiedenis en aan dat stukje toekomst wat daarmee samenhangt. Excuse me, this is a private conversation. Go away. Sorry, this is a... Een run op de koptelefoons voor de vertalingen. En dan met z'n allen naar de persconferentie van de EG-voorzitter. Maar voor die het woord krijgt, valt de jarige minister Van den Broek een wat magere huldeblijk ten deel. En zo werd het 7 februari 1992 en werd het verdrag van Maastricht getekend. Maar de ceremonie in Maastricht, het gouvernement, werd niet voorgezeten door de Nederlandse minister-president, maar door de Portugese. Aníbal Cavaco Silva was die dag de baas in het gouvernement in Maastricht. Bem, eu sou grande defensor do Tratado de Maastricht. Penso que é o núcleo duro da União Europeia. É esse núcleo duro que irá resistir, espero que para sempre, a quaisquer tentativas de pôr em causa o projeto da União Europeia
como um todo, a força da União Europeia está no núcleo duro. São o conjunto de 19 países que fazem parte hoje da chamada zona euro. E, nesse sentido, eu sou otimista quanto ao futuro. Vou voltar, com o seu permisso, a este fato do tratado ser assinado em Maastricht durante a presidência portuguesa. Havia um pedido oficial. Se podia ser, se era possível. Não, eu acho que era de justiça fazer a assinatura em Maastricht. E, portanto, eu fui com satisfação, em fevereiro de 1992, como presidente do Conselho Europeu, presidir a cerimónia da assinatura. Achei que era lógico. Nós queríamos começar a nossa presidência com um bom ambiente. Não queríamos que estivesse sentado em Lisboa, no Conselho de Lisboa, nas reuniões de Lisboa, os ministros ou o primeiro-ministro holandês um pouco de má vontade em relação a Portugal pelo facto de não termos aceite que a assinatura do tratado fosse em Maastricht. Conquistámos, portanto, a boa vontade para as discussões que ocorreram durante a presidência portuguesa em 1992, onde tivemos que enfrentar o não da Dinamarca ao Tratado de Maastricht. Zo reisde Cavaco Silva in december 1991 naar Maastricht nadat hij 2 weken eerder met Lubbers overlegd had in Brussel. Hier wordt hij ontvangen op toen nog vliegveld Maastricht. Als volgende voorzitter van de Europese Unie had Portugal een belangrijke stem in het laatste traject. De onderhandelingen vonden plaats in het provinciehuis, in het gouvernement. Maar de belangrijkste doorbraak volgde 5 kilometer verderop, in Château Neerkan, waar koningin Beatrix de regeringsleiders uitnodigde voor een lunch. Best wel bijzonder, want hier is natuurlijk tot een akkoord gekomen over het verdrag van Maastricht. En de majesteit Beatrix toentertijd heeft eigenlijk dat een beetje geforceerd door hier de lunch toch te organiseren. Want de onderhandelingen liepen niet zo best. En ja, het blijft natuurlijk wel bijzonder dat dat hier op Château Neerkan is gebeurd. In het vlakbij Maastricht gelegen kasteel Neerkan, dat zwaar werd bewaakt, nodigde koningin Beatrix de EG-top voor de lunch uit. En daarbij zei de koningin dat ze graag een bijdrage wil leveren aan de Europese Monetaire Unie door af te zien van haar beeltenis op de nieuwe Europese munt, de ECU. Portanto, é a chamada fotografia de família que se tira sempre nos conselhos europeus. Eu tinha uma relação cordial com Ruud Lubbers, o primeiro-ministro holandês. Eu considerava que ele era um bom economista e que conhecia muito bem as questões europeias. Ele costumava passar férias no norte de Portugal. E eu tinha sido o seu padrinho no doutoramento honoris causa que a Universidade de Trás-os-Montes e Altor lhe tinha concedido. Mas sabe, em negociações políticas muito complexas, as relações cordiais favorecem o diálogo, mas não determinam o resultado final das negociações. Cada um procura ter em conta os seus próprios interesses e a visão que tem para a Europa, nesse caso. E quando chegámos a Maastricht, ou melhor, 15 dias antes de Maastricht, eu pedi para falar com Ruud Lubbers em Bruxelas. Tivemos uma reunião da embaixada holandesa em Bruxelas. E eu apresentei as objeções portuguesas ao texto de compromisso ao tratado que tinha sido elaborado para a presidência holandesa. Ik wou aan het werk. Als u nou weggaat, gaan wij aan het werk. Dus we gaan door. E quando chegámos à reunião, em 9 de dezembro para 10 de dezembro de 1991, as coisas a certo momento atingiram um dramatismo, em grande parte
Porque Portugal, mais a Grécia, mais a Irlanda e mais a Espanha defenderam com grande firmeza que a União Económica e Monetária devia estar na linha da promoção da coesão económica e social. Isto criou divergências, mas em particular era a oposição firme vindo do Reino Unido e da Holanda. Mas este grupo de países, Portugal, Espanha, Irlanda e Grécia, não cederam. Os trabalhos chegaram a ser interrompidos, foi uma fase um pouco desgastante naquele dia, mas no fim acabou-se por chegar a um entendimento. Na afloop kunnen de koptelefoons weer terug en wordt de uitkomst zo snel mogelijk aan de thuisbasis doorgegeven. Die ligt in veel gevallen buiten Europa, want ook daar is veel belangstelling voor de top. Premier Lubbers gaat van de ene naar de andere geïmproviseerde tv-studio. En terwijl Van den Broek even verderop door CNN wordt geïnterviewd, toont de premier zich behoorlijk tevreden. 10 is alleen voor onze lieve heer, 9 is voor de leraar, 8 is voor de leerling. Ik houd bijna 8. Ja, dat cohesiefonds dat is toentertijd in werking gesteld om de sociale gelijkheid onder andere gelijk te trekken tussen de lidstaten. Maar het is vaak ook een socialistische oplossing. Hè? Gooi er maar een zak geld tegenaan, dan lost het probleem zich wel op. Het probleem is nog steeds niet opgelost. En wij betalen met z'n allen hier in West-Europa de belastingen om de zuidelijke lidstaten recht te houden. Het mooiste voorbeeld daarvan is Griekenland. Kijk, als je een bedrijf hebt wat failliet gaat of slecht staat, dat moet je saneren. Dat hadden we met Griekenland ook moeten doen. Dus die hadden we uit de Europese Unie moeten laten gaan. Je moet landen de tijd geven om zelf de weg te vinden om er bovenop te komen. Dat is niet gebeurd. Waarom niet? Omdat de Franse banken zoveel financiële belangen hadden in de Griekse banken, dat als Griekenland zou omvallen, zou Frankrijk mee omvallen. Dus werd er weer druk gezet op Duitsland. Er werden weer afspraken gemaakt om het toch maar recht te houden. En we zijn heden ten dagen nog steeds aan betalen. Ik weet dat ik in mijn tijd, toen ik nog Europarlementariër wel eens een keer heb gezegd in het Europees Parlement, het is letterlijk water naar de Griekse Middellandse Zee dragen. Jeroen Dijsselbloem, die we ongetwijfeld allemaal kennen, ja, die is niet voor niks niet geliefd in Griekenland, omdat hij best wel terecht kritiek had over een aantal zaken daarover. Vanochtend ontbeten in dit huis de Franse president Mitterrand en de Duitse kanselier Kohl met elkaar om hun strategie te bepalen. Door hun gezamenlijke en harde verzet tegen premier Major ontstond later op de dag een steeds oplopende spanning. En ik maak de Maastrichtenaren altijd heel boos als ik dit zeg, maar de euro is dus eigenlijk geboren in Valkenburg en niet in Maastricht. Omdat wat daar gebeurde, je zag het, Mitterrand was al ziek. En die moest dus ook een soort veilige plek hebben. Die week uit naar Valkenburg. Dus Mitterrand, zijn doktoren, zijn medewerkers, zijn eigen kok, die streken daar allemaal neer. En daar heeft een diner plaatsgevonden met Andreotti, de premier van Italië. En daar heeft Andreotti gezegd, we plakken een jaartal op de invoering van de euro, namelijk 1999. Tot dan waren ze eigenlijk heel erg bezig geweest met de discussie onder welke voorwaarden mag de euro komen. En Andreotti zei, je moet daar, onafhankelijk van al die voorwaarden, een datum op plakken. En Mitterrand heeft dat goed gevonden. Die heeft dat volgens mij ook nog, maar dat weet u misschien beter, bij die fleischwaren, bij dat ontbijt, even afgetoetst met Kohl. En vervolgens is dat die dag op de top voorgesteld. En zo geschiedde. Você já imaginou que o Deutsche Mark mandava na política monetária europeia? Condicionava a política económica francesa. O presidente Mitterrand queria que a política monetária europeia, e eu apoiava, passasse a ser decidida por uma entidade independente e não fosse o Bundesbank a determinar a política económica dos outros Estados-membros. E era necessário centralizar numa entidade, o Banco Central Europeu, a condução da política monetária europeia, o que significava que o país de moeda forte
teria certamente, como teve, dificuldade em prescindir do Deutschmark. E só o fez porque tinha lá à frente do governo um homem chamado Helmut Kohl, que tinha vivido a guerra, como ele costumava referir-se nas reuniões mais informais que às vezes nós tínhamos. Geen provincie dus die zo goed de onvermijdelijkheid voelt van Europa. De vanzelfsprekendheid ook, de logica van het leven over de grens. Maar tegelijkertijd ook de kracht en de inspiratie van de eigen identiteit. Van het Limburger zijn. Laurence en Marlou vertalen dat gegeven allebei anders richting Brussel. De beelden van toen zien er soms een beetje stoffig uit, hè? Als je de auto's ziet. Of als je ziet de outfits, de wenkbrauwen, noem het maar allemaal op. Maar heel veel vraagstukken over hoe kunnen we dingen slim doen. Zeker vanuit Europa samen. Als je kijkt hoe lang het duurt om een treinverbinding van Luik naar Maastricht, naar Aken te maken. Het kost gewoon ontzettend veel tijd. En zo zijn er denk ik een heleboel dingen. Ook als je kijkt naar corona, ook als je kijkt naar het klimaat, waar we nu snelheid moeten maken. En ik denk dat dat voor een jonge generatie heel erg belangrijk is. Want wij zijn wel de mensen, ik schaar mezelf er nog eventjes onder. Over 20 jaar, als het verdrag 50 jaar bestaat, mag dat waarschijnlijk niet meer. Nee, maar wij moeten het nog wel langzaam met deze aarde doen. De coronacrisis heeft echt hele grote gevolgen voor de gezondheid, voor het geluk van jonge mensen, maar ook voor hun positie op de arbeidsmarkt. Daarom zijn eigenlijk al die investeringen en alle dingen die nu spelen juist voor een jonge generatie heel erg voor belang dat Europa de goede dingen doet. Marlou weet ook dat de grootste uitdagingen vaak niet eens zozeer liggen in de ideeën, maar vooral in de uitvoering. 6 jaar geleden nam ze een kijkje achter de schermen in de Verenigde Staten om te zien hoe de politiek functioneert in een echte federale staat. Oké, we staan in Duke Manor en dat is eigenlijk, ik zou niet zeggen een achterstandswijk, maar de allerbeste wijk is het ook niet. Het zijn allemaal sociale huurwoningen. We zijn hier alle deuren langs geweest om mensen te registreren als voter. Get out the vote for Bernie. Vote for Bernie today. 30, 40 phone calls every hour to folks in the area to convince them to turn out to vote. This is less to, you're not here to debate with someone as to whether or not you turn out to vote. It's really to remind people that may or may not turn out to vote to turn out to vote. Yes. Dag Limburgse kijkers. In Amerika heb je heel veel op staatniveau wetgeving. Als je dat doortrekt naar Europa, dan denk ik dat het belangrijk is dat je per lidstaat, dat je de dingen die relevant zijn voor jouw land, waarin je verschilt van anderen, dat je daar een bepaalde autonomie hebt. Maar dat er daarnaast ook heel veel dingen zijn die voor iedereen in Europa hetzelfde zijn en waarvan het helpt als daar eenheid in is. En dat je daarin ook vrij kan bewegen. Net zoals je in Amerika vrij kan bewegen in principe tussen staten, is het natuurlijk wel fantastisch dat ik, als ik wil, relatief makkelijk in Portugal kan gaan werken. Zeker nu we zoveel op afstand werken, digitaal werken. Ik denk dat dat voor een jonge generatie werkenden, zoals ik bijvoorbeeld, ook nog echt wel impact heeft en super relevant is, juist nu. Nu lag er in 1991 ook in september eigenlijk een voorstel van Nederland op tafel om een politieke unie te maken, hè, om veel meer eigenlijk richting federale staten zoals de Verenigde Staten te gaan. Dat is een enorme stap in de richting van een federaal Europa. Ja, een politieke unie in feite dan. Een politieke unie. Die voorstellen van Nederland zijn dus eind september van dat jaar, maar zijn ze verder van tafel geveegd. Dus het was toen voor Nederland een ernstige teleurstelling. Moeten we daar nu blij mee zijn of niet dat dat destijds is gesneuveld? Ik denk dat er nu vraagstukken zijn. Hoe komen we sterker? Hoe zorgen we voor een veerkrachtige economie na corona? Hoe gaan we om met klimaat? Hoe zorgen we ervoor dat zeker de hard getroffen sectoren, waaronder bijvoorbeeld de culturele sector, dat levendig blijft, dat dat sterk blijft, dat dat gezond blijft? Dat zijn echt wel dingen waarin de EU ook op een hoger niveau een rol kan spelen. Dus in dat opzicht was ik wel voor de politieke unie en denk ik dat ook zeg maar, met de nieuwe regeerakkoorden, met de nieuwe houdingen, met Frankrijk, met Duitsland, met ook het Nederlandse regeerakkoord,
dat meer die samenwerking, dat daar wel echt toekomst in zit. En in welke vorm en hoe dat gaat werken. En hoe ze dat uit gaan onderhandelen, dat weet ik natuurlijk nog niet zeker. Maar ik weet wel dat daar een fantastisch gouvernement ligt. En wie weet kunnen we er daar nog eens een goed debat of een inhoudelijke top over voeren. Ja, dan zie je ook nog een rol wat dat betreft voor de provincie in dit hele mozaïek. Ja, absoluut. Want Limburg is wel uniek. Hè? We grenzen met meer kilometers grens met onze buurlanden dan met de rest van Nederland. En ik denk dat de provincie er goed aan doet om zich bewust te zijn van die grenzen. Om daar zoveel mogelijk kansen van te verzilveren. En ook haar positie te pakken om die dialoog te blijven voeren over Europa. Over hoe we nog beter kunnen omgaan met grenzen en hoe we sterker samen kunnen werken. Dus ik denk het, ik hoop het. En ik verwacht het eerlijk gezegd ook wel een klein beetje. Op weg naar het verdrag van Maastricht werd ook de kiem gelegd voor Brexit. Het vertrek van Groot-Brittannië uit de Europese Unie. Margaret Thatcher, die in 1981 ook al eens in Maastricht was voor een Europese top, zag Europa vooral als een gemeenschappelijke markt. Germany is the biggest. We're the next biggest. France is the third biggest. The money from the three of us, 5 billion ECU, is redistributed amongst the other 9. So we're no slouch. All right? Op de route naar een gemeenschappelijke economische en monetaire unie struikelde Thatcher in Rome. Want in die Italiaanse hoofdstad werd een definitieve stap gezet richting het verdrag van Maastricht. A senhora Thatcher opôs-se veemente a esta decisão. O Andreotti foi maquiavélico, encostou Thatcher totalmente à parede. E foi assim que, passado mês, ela foi afastada do primeiro-ministro, porque o seu vice-primeiro-ministro, Geoffrey Howe, fazendo discurso no Parlamento Britânico, atacou violentamente a posição assumida para a Grã-Bretanha nessa cimeira de Roma. Portanto, Margaret Thatcher é uma vítima das decisões tomadas no Conselho Europeu, no primeiro Conselho Europeu de Roma. Thatcher is altijd een beetje jouw voorbeeld geweest, zei je. Waarom? Ja, dat klopt. Nou, Thatcher had één adagium en daar hield ze zich altijd aan. Ze zei, je moet A, altijd jezelf blijven en B, je moet je rug recht houden, no matter what. Dus als jij denkt dat je het zo moet doen, dan moet je dat ook zo doen en dan moet je je niet gek laten maken. En ik heb dat altijd enorm bewonderd, dat zij als vrouw in Engeland, dat in de jaren 80 en 70 best nog wel van standen en rangen was, dat zij zich daar naar boven heeft kunnen vechten. En ik vind persoonlijk dat zij het heel goed heeft gedaan. Ja. Margaret Thatcher wilde niet te veel macht overdragen naar Brussel, naar het centrale Europees gezag. Ja. Had ze daarin gelijk? Ja, daar had ze absoluut gelijk in. Je ziet nu ook het verzet van de Oost-Europese lidstaten, maar die zijn nauwelijks 30 jaar onder het juk van het communisme in. En die zien dus nu weer een centraal regering gemaakt worden, maar nu in Brussel en niet in Moskou. Dus ik begrijp dat wel. Ik denk dat het heel slecht is dat wij als Nederland of welke lidstaat ook steeds meer soevereiniteit, dus eigen zeggenschap, gaan overleveren aan een centraal iets in Brussel. En met dat Britse vertrek uit de Unie is de stem van Frankrijk nog belangrijker geworden. Maastricht is daar niet helemaal onbekend mee. In de 17e en de 18e eeuw waren de Fransen al eens in Maastricht. En van 1795 tot 1814 was Maastricht zelfs officieel Frans. Ik speel Lodewijk. En die is een beetje de koning van het land. Ter ere van de Europese top in Maastricht, 3 decennia geleden, ondergingen 12 cafés een metamorfose. Ze werden ingericht naar een van de deelnemende landen in de onderhandelingen, dus ook Frankrijk. En dit café, in den Oude Vogelstruis, werd een Franse retraite. In Europa aan zich, ik denk dat het heel belangrijk is dat er verscheidenheid is. Hè. Ieder land heeft zijn eigen cultuur. Limburg is alweer anders dan Friesland. En dat is wat het Europese continent zo mooi maakt. Die verscheidenheid onder elkaar. En ik denk ook dat we daar niet aan moeten willen tornen.
Dat je mensen in hun eigen cultuur moet laten leven en dat vooral ook behouden. Want dat is uiteindelijk wat het Europese continent groot heeft gemaakt. Maar van de andere kant zou je dan ook kunnen zeggen, van, dan had Maastricht niet dit soort cafés gehad. Want 300 jaar eerder was Napoleon natuurlijk hier op visite. Ja, nou ja, Limburg is natuurlijk wel een provincie wat door de eeuwen heen altijd is overlopen door vreemde mogendheden. En daar zal links en rechts echt wel wat van blijven zijn hangen. Hè? Want toen Napoleon kwam werd het verplicht om de achternaam te registreren. Dat is daar een mooi voorbeeld van. Dus de burgerlijke stand. Maar dat is wel wat ons tot Limburg heeft gemaakt. En ook dat moeten we koesteren, denk ik. Het lijkt onvermijdelijk in het verdrag van Maastricht een rendezvous met de geschiedenis. De Balkanlanden manifesteerden zich in 1991 in Maastricht. De Kroaten wilden bij de Europese leiders nog eens aandacht voor hun situatie vragen. En wat ik mooi vind aan dit kaartje is, we hebben het heel veel over de Brexit. En dat laat volgens mij zien hoe kwetsbaar het ook kan zijn. Maar ik was afgelopen zomer in de Balkan, in Albanië, in Montenegro, in Servië en in Bosnië-Herzegovina, hier. En toen zag je ook heel duidelijk, of toen hoorde je eigenlijk van elke taxichauffeur of waar je het er ook maar over had. Als we vertelden dat ze uit Nederland kwamen en uit Maastricht, dan vertelden ze heel vaak hoe graag ze bij Europa wilden. En voor ons is dat zo vanzelfsprekend en hebben we er soms zoveel kritiek op. Terwijl het voor deze landen wel degelijk echt vooruitgang betekent, zoals het ook voor ons in Nederland dat ooit ook heeft betekend. Het werd de demonstrerende Kroaten aan het eind van de middag onmogelijk gemaakt om naar de binnenstad van Maastricht te trekken. Een kleine groep probeerde er toen via een andere weg te komen, maar stuitte daarbij op 3 pelotons mobiele eenheid. Kroatië is ondertussen lid van de EU. Veel andere staten in de Balkan zitten op het vinkentouw. In het verdrag van Maastricht werd destijds een pijler opgenomen over een gezamenlijk buitenlands- en veiligheidsbeleid. Tot nu toe kwam daar weinig van terecht. Maar met Russische druk en Franse ambitie zou die Maastrichtse belofte alsnog ingelost kunnen worden. Met alle gevolgen voor de vakantie van Marlou. In 1991 viel het voormalige Joegoslavië natuurlijk uit elkaar. En volgens mij vroegen de Kroaten toen daar de aandacht voor. Maar dat is eigenlijk, als je kijkt naar wat er nu gebeurt, nog altijd relevant en actueel. En die landen daaromheen, Bosnië, Servië, Montenegro, Albanië, die zijn allemaal kandidaat of potentieel kandidaat lidstaat van de EU nu. Daarna maakte Monsieur le Président, gevolgd door tientallen fotografen, een kleine wandeling langs de Maas. Nós, como holandeses, como limburgueses, como gente de Maastricht, temos ilusão que talvez o caráter da cidade, a beleza, o ambiente tem uma coisa a ver com o sucesso, no sentido que talvez este ambiente, mas também a proximidade de um e outro, esta beleza do Chateau Nercan ajudou a chegar a um acordo. Claro que não sabemos se isso for verdade ou não, mas eu posso perguntar a você, como dos participantes principais, que era relevante a geografia de Maastricht? Eu não conhecia Maastricht. E na reunião que teve lugar em Maastricht, para completar o tratado, a discussão foi de tal forma intensa que eu tive pouca oportunidade para conhecer a cidade. Com uma exceção. Foi a visita ao Chateau de Nercan, onde ocorreu o almoço oferecido pela Rainha Beatriz. Achei que era de uma beleza extraordinária aquele chateau. Mas as coisas foram diferentes quando eu voltei lá em fevereiro de 1992 para presidir a cerimónia de assinatura do tratado. Aí eu estava mais descansado e passeei pelas ruas. Lembro-me de caminhar ao longo das margens do Rio Mosa. Isto é o Rio Mosa, não é? Eu lembro-me de passear ao longo deste rio e achei lindo, achei de facto lindo. Achei que era uma cidade cosmopolita,
uma cidade com uma grande riqueza histórica e cultural, uma cidade muito simpática, com umas marcas medievais que me impressionavam, e, portanto, é provável que esse clima, em relação talvez a outros que conheciam já melhor a cidade, possa ter facilitado o acordo e até as concessões que foram feitas. Hier sliepen natuurlijk die delegaties en ze hadden hier een ontbijtje, denk ik, stel ik me dan zo voor. En misschien 's avonds nog een borrel als ze terugkwamen uit het gouvernement. Ik denk dat hier ook wel hele wezenlijke gesprekken zijn gevoerd tussen die mensen in die delegaties. Want wat er uitkwam uit die top was natuurlijk nog niet zo vanzelfsprekend. En er moest ook gewoon nog veel onderhandeld en besproken worden. Ik denk zeker als je over zulke belangrijke beslissingen afspraken moet maken, moet je eye to eye, dus mensen in de ogen kunnen kijken en er ook van op uitgaan dat je een woord krijgt als je een afspraak maakt. Ik denk zeker dat dat er heeft bijgedragen. De hele ambiance, de dynamiek, het Bourgondische leven van Limburg. Ik denk dat ook president Mitterrand, maar ook Kool zich echt al de ogen hebben uitgekeken van hoe mooi leven het eigenlijk wel is hier in Limburg. Ja, dat helpt. En af en toe een goede borrel ook. Want ook als je het ergens nog niet helemaal over eens bent, helpt het wel om in gesprek te zijn met elkaar. Every 5 years, a new president is elected to the European Commission. How will they address the concerns of young citizens? On April 29th, watch the first major debate of the European election campaign. Door het verdrag van Maastricht werd de stad wel bekend in heel Europa. En het had een forse impact op zowel Maastricht als op de regio, want het toerisme groeide. De stad werd aantrekkelijker voor evenementen. Maar de grootste impact had misschien wel op Maastricht University. Want ineens was Maastricht ook een merk voor de universiteit. We hebben gewezen op de traditie hier in Maastricht om zich heel erg voor Europa te interesseren. Ook het feit dat we natuurlijk die grote studentenpopulatie hebben. Niet alleen bij de faculteit van Cultuur- en Maatschappijwetenschappen, maar ook bij de rechtenfaculteit heb je een hele actieve groep European Law. History is being made tonight. Welcome to the first ever European presidential debate. Hallo meneer Juncker. How are you feeling? I'm in good shape. Yeah? I'm happy to be in Maastricht, to be back in Maastricht. I signed the Maastricht Treaty in this town, and so I'm always back to come. I'm always happy to come back to Maastricht. What do you expect from the debate tonight? A debate is a debate. Ik kom hier regelmatig in Maastricht. Ja. Wist u dat? En ik ben namelijk voorzitter van het European Institute for Public Administration. Voorzitter van de Raad van Beheer. Dus dat is en dat is gevestigd in Maastricht. Hier vlak achter de hoek. Ik denk heel belangrijk, ook gewoon weer, het verdrag is natuurlijk al een tijdje geleden en dit is weer echt een historisch iets. En dat dit weer in deze stad mag plaatsvinden is echt heel speciaal. Dus ik denk dat het zeker, het zal ook over heel Europa te zien zijn, zelfs in Amerika. Dus ik denk, het is ongelooflijk dat Maastricht dan weer genoemd mag worden. Ja, kijk, laten we heel eerlijk zijn, voor ons is de inhoud van het debat natuurlijk veel minder van belang dan het feit dat Maastricht overal in Europa genoemd wordt. Kijk, Maastricht en Limburg die liggen niet aan het uiteinde van Nederland, maar ze liggen in het hart van Europa. En daar leent Maastricht zich bij uitstek voor. Dus ik denk dat die top misschien heeft geholpen, zeker als je het hebt over Europese studies, wat toch een grote studie is in Maastricht. Maar ik denk dat een programma als Erasmus, wat ook echt door de EU door de hele EU is, dat ook helpt om studenten die grens over te laten gaan. Al is het maar voor een half jaar en zoals hier in Maastricht heel veel studenten doen, gewoon voor een hele studie. Om Maastricht op het netvlies te houden als centrum voor discussies over Europa, werd dit Studio Europa opgericht. Het naambordje hangt op het Onze Lieve Vrouwenplein. Wie moet er sturen bij een coronapandemie? Bepaalt Brussel eigenlijk het aantal asielzoekers dat Nederland moet opnemen? Mag Facebook jouw gegevens verkopen? Of op welke leeftijd mogen voetballertjes een contract tekenen in Duitsland of Engeland? Het zijn allemaal vragen gerelateerd aan Europa. En die discussie zou in Maastricht thuis horen. Iedereen die iets vindt van Europa, positief of negatief, moet hier komen. En vooral veel burgers willen we daar ontvangen.
Eu já agora, se estamos a chegar ao fim, eu quero lhe dar uma notícia. A Universidade Católica, de que eu fui professor durante muitos anos e a que estou fortemente ligado, abriu recentemente a sua Faculdade de Medicina. E essa Faculdade de Medicina foi aberta em resultado de uma cooperação com a Universidade de Maastricht. E, portanto, a Universidade Católica tem neste momento uma ligação muito forte à Universidade de Maastricht e essa ligação foi fundamental para que o governo português tivesse autorizado a abertura da primeira Faculdade de Medicina de uma universidade não estatal. E a contribuição da Universidade de Maastricht foi decisiva para isso. Portanto, também agora nós temos esta ligação duradoura, não só pelo tratado, mas também pela ligação entre a Universidade Católica e a Universidade de Maastricht. Então, 30 anos depois de você presidir a cerimónia do Tratado de Maastricht, estamos unidos outra vez por causa desta faculdade. É verdade, é verdade. Estou muito feliz com isso. Sim, senhor. Muito obrigado.